Goedemorgen, ik ben net wakker. Wij hebben vannacht geslapen in echt een van de meest idyllische, schattige huisjes in Burghaamstede. Voor deel 2 van onze serie op vakantie in eigen provincie. Burghaamstede is echt wel top. Ik had zeg maar vanaf de Pijlerdam, vanaf dat we er overheen waren, al een soort vakantiegevoel. Hij heeft dit huisje alleen maar aan bijgedragen. Het is echt heel gaaf. En ik ga jullie even een rondleiding geven. Nou, dit is dus buiten. Het is prachtig weer vandaag. Daar ben ik echt heel blij mee. En wij werden wakker door het grasmaaien van de buren. Want voor de rest hoor je hier niks. Dus ik heb echt tot 11 uur geslapen of zo. Heerlijk.